Yo mensen van dit kanaal, dit is mijn allereerste filmpje en vandaag gaan we meteen beginnen met een knaller. Maar eerst ga ik even vertellen wat ik allemaal ga doen op dit kanaal. Nou, je ziet het al, ik zit hier een beetje bij mijn setup. Ik ga allemaal video's geven aan jullie waarin ik allemaal dingen vertel over bijvoorbeeld een koptelefoon, een toetsenbord, een muis, een controller, een webcam. Noem het maar op, alles wat te maken heeft met de gaming. En vandaag gaan we beginnen met deze. De Razer Black Widow Chroma. Laten we maar gewoon meteen beginnen. Nou, waarom ik voor dit toetsenbord heb gekozen is omdat ik het zelf echt een heel erg mooi en goed toetsenbord vind. Hij doet goed zijn werk en ik zou persoonlijk denken als je een gamer bent, koop dit toetsenbord. Want ja, je kan er alles mee doen wat je wil. Kijk, je kan zelfs de lichtjes veranderen. WASD kan je dat doen, je kan Rainbow, je kan wat dan ook verzinnen op dat toetsenbord. Zelfs heeft hij ook een microfoon en microfoon voor je headset, dus elk headsetgeluid. En zelfs nog een USB aansluiting extra. Als je het alleen wel een nadeel aan dat je 2 USB kabels nodig hebt. Als je die ook, want in dit draad zitten 2 USB kabels. Dus je hebt 2 USB kabels nodig als je die USB kabel ook wil gebruiken. Ook geeft het natuurlijk het geweldige geluid. Dus laten we daar even naar gaan luisteren. Ik vind het toetsenbord super tof en je krijgt er zelfs nog een gratis app bij op je computer. Als je deze nou helemaal geïnstalleerd hebt, dan kan je volgens mij de Razer Synapse downloaden. Of je krijgt hem al als je, je moet hem downloaden. En daar kan jij allemaal verschillende lichten doen. Je kan wave, ripple, static, alles. Ik laat nu even zien wat je allemaal ermee kan. Nou, heel veel dus. Je kan ook volgens mij ook nog spelletjes downloaden voor je toetsenbord. Je kan volgens mij Snake downloaden, Whack-A-Mole, audio visualiseren. Dus dat je een soort van geluidsgolven hebt op je toetsenbord. Maar alleen vind ik het jammer als je caps lock ingedrukt houdt of control lock. Dat je niet mooi het licht heb omdat het dik is of zo. Dat vind ik het enige minpuntje. Maar verder vind ik het gewoon echt een heel erg mooi toetsenbord. Waar ik dit toetsenbord heb gekocht, ik heb hem gekocht bij razer.com.nl. Daar kost hij volgens mij €180. Ja, het is veel. Maar het is het ook waard hoor, want je geniet elke keer weer van die mooie lichtjes op je toetsenbord. Denk jij nu ook naar deze video? Ik wil ook zo'n toetsenbord kopen, kijk even in de link in de beschrijving. Daar is een linkje naar waar je het toetsenbord kan kopen. Vond je deze video leuk? Doe een blauw duimpje omhoog. Het is de allereerste video, ik ben super nerveus, maar oké, ik doe al heel lang YouTube. Dus eigenlijk ben ik niet nerveus. Doet er niet toe. Laat even in de comments achter wat ik de volgende keer moet gaan reviewen. Kijk, je kan nu even zien wat voor keuze je hebt. Misschien wordt het de volgende keer wel iets anders, ik weet het niet. Abonneer op het kanaal als je deze video leuk vond. Like als je deze video leuk vond. En dan zie ik jou bij de volgende reviews hè.